Hey jongens en meiden, daar ben ik weer. En deze keer met een liedje over de lente. Nou ja, over de lente, over de dieren in de lente. Want in de lente worden een heleboel dieren geboren, hè? En een van die dieren, dat zijn de pulletjes, de kleine eendjes. En die zwemmen alweer lekker rond overal in het water. En nou heb ik er een liedje over. Dat ga ik jullie laten horen. Alleen, er is wel iets aan de hand met de moedereend in dit liedje. En nou ben ik wel heel benieuwd of jullie het raadsel op kunnen lossen. Wat is er aan de hand met de moedereend? En ze is ergens, maar... Nou, luister maar naar het liedje. Eens kijken of jullie het raadsel op kunnen lossen. Twee kleine eendjes met rode teentjes zochten naar een moeder op de waterplas. Ontdekt waar ze was, de moeder? In de waterplas? Was dat het? Dat klopt wel. Want de pulletjes, de eendjes, de kleine eendjes, die gingen met hun kopjes onder water. Kijken waar hun moeder uithing. En ja hoor, daar zwom ze in de rondte. Nou, ik wil het liedje graag nog een keertje zingen, met dat jullie ook al iets doen. Want hebben jullie ook in het liedje gehoord ras, ras, ras? Ik dacht, als jullie nou bij ras, ras, ras een klap doen... En een waterplas maken met je hand. Dus dan wordt het van je ras, ras, ras in de waterplas. Als jullie dat nou doen, zing ik het liedje nog een keer en doe ik met jullie mee. We gaan het proberen. Niemand kon hun zeggen waar hun mami was. Twee kleine eendjes met rode teentjes doken met hun kopjes in de waterplas. Van je ras, ras, ras in de waterplas. Zagen dat hun mami onder water was. En lukte dat een beetje, dat klappen en die waterplas? Volgens mij ging dat al best wel goed. Precies op tijd lukte dat ook. Je kan hem altijd even terugspoelen, doe je het nog een keer. Ik dacht, we kunnen er nog wel wat bij doen. Want het gaat over twee kleine eendjes. Dus twee kleine eendjes met rode teentjes. Nou, je tenen zitten onderaan toch? En bij die eendjes ook hoor, gewoon bij hun voetjes. Dus twee kleine eendjes met rode teentjes... Zochten naar een moeder op de waterplas. Dit weten we al, hè? Van je ras, ras, ras op de waterplas. Niemand kon hun zeggen waar hun mami was. En dan mag je gewoon weer die twee doen, want het gaat nog steeds over die twee eendjes. Twee kleine eendjes met rode teentjes. Doken met hun kopjes in de... Daar is hij weer. Waterplas van je. Ras, ras, ras in de waterplas. Zagen dat hun mami onder water was. We gaan het eens proberen. Doen jullie weer mee? Dan weten we al een heleboel bewegingen. En misschien kan je ook al heel veel meezingen. Nou, dat zou natuurlijk helemaal leuk zijn. Probeer het maar eens. Twee kleine eendjes met rode teentjes zochten naar een moeder op de waterplas. Van je ras, ras, ras op de waterplas. Niemand kon hun zeggen waar hun mami was. Twee kleine eendjes met rode teentjes
doken met hun kopje in de waterplas. Van je ras, ras, ras in de waterplas. Zagen dat hun mami onder water was. Zo, nou volgens mij begint het al aardig te lukken allemaal. Al die bewegingen en zelfs al wat zingen. Weten we alle woorden al? Kan ik nog een klein quizspelletje met jullie doen? Dan zeg ik de zin en dan laat ik wat woorden weg. Ik ga het proberen. Daar komt ie. Twee kleine met rode zochten naar een moeder op de van je op de. Niemand kon hun zeggen waar hun mami was. Twee kleine met teentjes doken met hun in de van je in de. Zagen dat hun mami onder. Zo, nou, volgens mij komen we al een heel eind. Weet je wat? Ik zing hem gewoon één keer helemaal. Dan speel ik mee op mijn gitaar, dus kan ik niet de bewegingen doen. Maar ik denk dat die al wel lukken. Vind je het nog wel lastig? Dat kan toch ook? Doe je het gewoon nog een keer, het stukje. Klein stukje terugspoelen en dan kan je gewoon nog een keer meedoen. Nou, en dan als je dan denkt, ik heb hem bijna en ik kan hem al bijna meezingen, maar ik wil hem helemaal kunnen, spoel je toch nog een keer een beetje terug? Kan je het liedje weer met mij meezingen? Superleuk! En dan kan je hem daarna gewoon lekker in de auto zingen als jullie ergens naartoe gaan. Of gewoon thuis of in de tuin als je een eentje ziet of ergens anders. Het is altijd een leuk liedje om gewoon lekker even te zingen. Veel plezier ermee! Nou, dat was het weer deze keer. En ik hoop dat jullie het een leuk liedje vonden. Ik zie jullie de volgende keer weer. Doei!